Het is hem slaggen. Arjan Stroetinga van Waskemar had Joert voor de 6e keer de nationale titel op de marathon pakt. Hij pakte de winst met oermacht. In het begin van de race pakte Stroetinga met nog 8 oren een roensje vastsprong. Hij kreeg daarbij een soort help van ploegmaat Jorrit Bergsma, die de groep Jelwij oppikte en verombrocht naar het peloton. Daarna maakte Stroetinga de eindsprint makkelijk af. Evert Holver was tweede. Simon Schouten, ploegmaat van Stroetinga, van de ploeg van Jelle Tanema, pakte het derde plak. Arjen Lokweeske, beter dan dit koer net of wat? Nee, zeker. Weer een beetje het plan wat we hier en ja, dan slagen het is gewoon super mooi. Is dit een soort van dream die uitkomt? Ben je nou de enige maar 6 winnings? Ja, zeker, maar ik ben van tevoren net echt mee bezig. Was gewoon elk kampioenschap goed rijden en ja, het is gewoon super mooi dat het slaagt. Ja, ik bedoel, het is uniek. Hij staat wat terug. Ja, dat mag je nog net besteld zijn. Dat ken wel dat ik opwarmen rijden. Dus, Nee, dat wordt het nog lang net, nevens mij. Toch even, uiteindelijk nog een man in de kopgroep. Hier is er alle vertrouwen in, dat is die sprint al mij te zoederst. Maar wie wil zwieren wedstrijd, maar ja, als sprinter zijn dan mag het altijd goed wezen op het eind. Dus sprinten wil altijd nog wel aardig. Hier is het perfecte scenario, maar de ploeggenoot Simon Schouten bij die. Ja, zeker. Die lukt hem nog perfect aan. En ik ging zelf op 300 meter aan, dus ja, staat het mat eigenlijk. Het seizoen kun je daarmee stikken. Nou ja, dat kan altijd nog, maar voor nu is het wel aardig slag. Hoogtepunt dit seizoen. Ja, zeker. Met Hugh, geweldig. Natuurlijk Irene Schouten, Ewer en nou Arjan. Nou, we zijn er ook griezelig bij mee. Dat is echt, want een tijdrit, dat gaat gewoon wie het snelste is die wint hem. Maar dit gaat er echt om wie ja, tactiek. En is altijd de bedoeling de beste gewoon het nekje eruit te krijgen. En dan hoeft de beste net te winnen. Dus het is eigenlijk volle spander. Je ga je met goed litten wat dat betreft de marathon ik van even op elkaar zetten. Dat hoop ik wel in elk geval. Maar ik moet even mijn hart met even wat zakje. Moest even rustig gewoon wel. Nou, 160 hek wel eens pol. Ja, echt wel.